Man äter dem på tre. Anna auch schon drauf. Ich habe Anna auch drauf. Oh ja.
Kan zitten. Ja, zo net. Of, en dan kan je nog de Hoedstraat. Nou, moet ik eens kijken. Anna! Anna heeft spaß. Het schön, Hannekes. Oh, lekker. Ja, dat moet ik even van.
vind ik die kleuren wel een beetje. Kleuren, Ja. We hopen er al de Duitse vereniging. Nee, de harmonie. Dat was het.